Ik word, alleen Polursus. ik word helemaal gek trouwens. Hoor. Dit is Rudy. Ja, sandwich en steen Nee, stonden even er. serieus. Oh, Ze weten alleen Polursus, Polursus. sandwich en Ah. steen. Hallo, sta stil. Polursus, sandwich en steen. Ja, dat stond het. Ja. Oh. what the Oh. fuck? Zijn we daar ook weer van? Oh, ik ben rechtsboven. Ik deed het niet. Oké, dat gaan we sheriffen. Oh! Easy. Wait, what? Maar hij was dus... Dit is sandwich. Hij was sheriff. Hij was de sheriff. Polursus. Ik zie het mezelf. Oh, wat is hier nou geweest? Die gelijke getransport. Oké. Wat de heck gebeurt hier? Ja, weet Wat je de wat, helly? laat ze gewoon liggen. Dit verdienen ze. Ik heb er zelf alles gezien. op laag. Oh, Waarom heb, ga je twee nou bodies dit, waarom ga je gevonden. dit nou doen? ja. We hebben afgesproken. Opruimen. Het ligt daar zo vervelend in de weg. Oké, we gaan gewoon stemmen. Het is een Russian roulette. Die waren dan net bij die body ook. Oh ja, sandwich en steen. Wauw, wauw. Wat? Ongelooflijk. Ongelooflijk. Waarom klonk dit als Dat een... heb je ooit aangedaan. Waarom klinkt dit als Ik ben een... sheriff. Ja, maar... Echt niet? Sandwich... Hoe weet je dat? Sandwich wordt...